Het eten van vlees van beesten zorgt er mogelijk voor dat mensen resistent worden tegen antibiotica. Infecties door bacteriën kunnen dan minder goed behandeld worden. Een probioticum, als BioBalance Zoon, kan daarbij helpen. Die zorgen ervoor dat de bacteriën in de darmen onder andere in evenwicht komen. Er zitten ongeveer 500 verschillende soorten bacteriën in de darmen en die zorgen ervoor dat elke bacterie zijn functie weer uitoefenen kan. Wat is dan het voordeel op een antibioticum? Antibioticum die schakelt de bacteriën uit en dan moet de bacteriën als het ware weer in evenwicht opgroeien. En dat doet dit product dus net. Dit product helpt als het ware een beetje het eten van de overtallige bacteriën bij, totdat ze alle weer in evenwicht zitten. Bij gewoon van haar klanten, veebedrijven, neemt het antibioticabruik drastisch af. De ben gewoon bij met de helft weer omgegaan en dan ben ik gewoon bij maar ietsje minder. Het is per bedrijf toch ietsje verschillend. Die ene bedrijf die had meer ziektes dan het andere bedrijf. Sceptici vinden het een nadeel dat het product alleen nog preventief gebruikt worden kan en net als er al een ziekte is. De meeste mensen gebruiken gewoon als onderhoud. Dan is het weerstand verhogen van binnenuit. En dat houdt dus voor één, dat is dan volle minder kwetsbaar best voor ziektes. Een soort kleintje Yakult voor de kou. Ja, nou, onder andere zo is het nemen. Wat zijn de nadelen van het product? Die ben er in principe naar. Oh. Dus ja. Nee, het is gewoon een gezonde bacteriën, zeg maar. En ja, in principe heb je geen nadelen van. Nou ja, ik ben altijd gewoon, ik ben wat sceptisch. Nou, dat hoor je toch. De veevoerfabrieken die hebben onder andere ook interesse bij rozeekjel, bij bargen, bij beren, bij dekberen onder andere. Die hebben hele goede resultaten. Er is intussen al een soort belangstelling voor. Ik uit het eerste blok en China.